Arone Vreed wie in keuzecentrum De Meldij in Drachten een lietsfeestje. Hotse Jelsma wie die dags op een kop al 40 jaar accordeondocent en dirigent. En dat waard viert met champagne trots zijn leerlingen en orkestleden. Aast meeroer, eerst even op een rietje hoe de kaarroute de het uitzucht. In Tresor is een tentoonstelling over de skiernis van de minister en hoe haar Leeuwen hem hoe de vrouw verspreid heeft. Met oude boeken, dat op trotsnee Fries hem de schouders bij ophelt, maar een Mennoniet uit de States heel oorzo tinkt. Gerrit de Wild uit Makkum is bij zijn kunstenaar en nevens Bert de Turk net samen. 2,5 jaar werken de Turk aan een biografie over de kunstenaar. Op eigen initiatief en eigen kosten. De man vertjent het dubbel en dwars, is zijn mening. En Hotse Jelsma van Oerteren, ook een bijzonder man. 40 jaar is hij accordeondocent en dirigent. En uit passie voor het instrument zwalkt het door heel Europa om volksdeuntjes te samelen. Traditionele muziek die er dan weer bewerkt van de accordeon en zijn orkesten. De doopsgezinnen in Friesland die nemen een apart plak in op de voorkaart van de doperse beweging. Want Menno Simons, de hervormer, die kwam van Witmarsum ommers. Tresor die het nou 3 tentoonstellingen inrichten over de doopsgezinnen in Friesland. Eén over de skiernis, één over hoe het er nou vaststaat. En één over de mondiale verspreiding van de minister. Ze hebben ze hierbij gelijk een boek lezen, wat wij misschien de schouders bij ophellen, maar werd een Mennonite uit Pennsylvania bij stiet te janken. Een Nederlander die toen een witse steen had van een vroudwiede meerskip van Leeuwen. Zijn grote verdienste is dat er in drege tijden het leiderskip op hem naam had en het doperdom richting had. Hij baseert hem op de Bijbel en stelt de meerskip centraal. Wij zitten hier in een nijbouwd schoolkerkje. Een schoolkerkje omdat ministers eens geen kerken bouwen mochten. Die mochten nooit onder de Iepenbier waai lezen. Het wie altijd verschoelen achter orenpanden. En dat vind je eens rondom in Friesland nog wel. Menno Simons werd binnen in 1496 in Witmarsum. Hij werd op zijn 28e vicaris in Pejem en 8 jaar later priester in Witmarsum. Menno Simons komt uit Friesland. En Menno Simons is eens de enige hervormer uit Nederland die de hele wereld volgelingen kregen had. Er binnen eigenlijk meer ministers in het buitenland als in Friesland zelfs. In Friesland zelfs binnen maar zo'n 2000 ministers, maar op de hele wereld ongeveer krap 2 miljoen. Wij willen wel zien dat wij hier erfgoed hebben dat mij Menno Simons te krijgen had. En dat is het bijzondere, dat is erfgoed dat van ministers, niet alleen nog van Friesland, maar van de hele wereld van belang is. Ik ben geschiedenisleraar in Snits en ik ben secretaris van heel iets doopsgezinskerk in Belsum. Ik ben op een gegeven moment in de ministerpastorie in Belsum te landen gekomen. Dat is mijn wennenhuis waar ik met mijn vrouw en 2 dochters wennie. En ik kan al wat kennis maken met minister uit het buitenland. En ja, dat was toch wel zo inspirerend op een gegeven moment dat ik dacht van het komt net helemaal klaar dat ik geen lid van die doopsgezinskerk word. Want dat is een vreemde situatie waar ik nu in bangel. Dus ik ben... ik ben op hele late leeftijd ben ik doopt, om het zo maar eens te zeggen. De leer van doop op volwassen leeftijd komt onder leiding van Melchior Hofman naar de Nederlanden. In 1531 gaat Sikke Freeriks hem op nij dopen litten. Daarom werd hij hier in Ljouwert ontholzen. Hiervoor den kanselarij met een zweert van leven en lijve ter dood gebracht zal worden. Het lichaam op een rad gezet en het hoofd op een stakka. Hij is een man uit Pennsylvania die hastrillend dit boek in handen nam. Hij was oza rekken toch het feit dat wij dit deervonnis hier hingen, want voor hem begon je eens alles mee. Een soort veroordeelden hebben voor haar deer brieven schreven. Dat ze in het tjoegje van haar leeuwen en dat ze de consequenties de deer in onvuldigje. Die tjoegenissen binnen bewaren en sammelen en eeuwenlang troch doopsgezinnen lezen.
Het is net meer voor u net meer te lezen, omdat het zo oud Nederlands is en het is nog schreeuwen ook nog. Maar het betekent wel dat die verhaaltjes op een gegeven moment heel dichtbij komen. Ik heb een verhaaltje lezen van een echt peer uit Dronriep, waar het huis van verbaand is, waarvan de mem maar de band naar die uitvluchten is en werd de huid van op een brandstapel komen is. En dan denk je op een gegeven moment, jongen, wat hebben we hier allemaal uit heeft. Daar binnen een heel soort verhaal van. Die gaan langzaam maar zeker, die het letterlijk het archief in. Alleen het interessante is weer dat een heel soort van die verhaal uit die martelarenspiegel in Amerika nog hartstikke levend binnen. Dus er worden gedichten oeskreun, er worden schilderijen van maken. De meeste mensen hebben vaak zo'n boek thuis. Wanneer ze hier komen, dan weten ze de bladzijde aan te wijzen. Met familieleden van hun om het leven komen binnen. Ja, dat ben wij toch wel iets beetje kwijt wat dat betreft. Al van het begin van haar bestaan aan hebben ministeren in beweging geweest om een plak te vinden voor haar leeuwen. Ze binnen een soort ministeren via Polen naar Rusland tuin en later waarom naar Duitsland en Amerika. Ik ben de groepen uit Zwitserland via Zuid-Duitsland en Nederland naar Noord-Amerika gaan. Het bekendst om haar traditionele levenswijze binnen de Amish. Dus de jonge dames had ze hier stiert. Haar kleren binnen natuurlijk gewoon via eBay en internet binnen haar kleren gewoon te bestellen. Ja? Dus dat we gewoon zin hebben om extra rond te rennen hier in Nederland. Geen enkel probleem. Het is al hier op internet te koop. In 2011 is het verhaal van minister Nederland Verstlijn. Toen had een fotograaf, Bert Jansen, al je foto's maken bij de doopsgezinde gemeenten in Nederland. Alle families binnen eens op een foto komen. Alle mensen die ik een rol inspelen binnen vaak ik fotografeerd. Hij had selectie maken voor zelfs. Maar van alle plakken in Nederland der doopsgezinde gemeenten binnen dus nou foto's opgenomen in deze 8-delige cassette. Daar kun je de foto's in vinden die ik in de beeldbank waarom te vinden binnen. Toch op die tjerkjes te tikken krijg je dus foto's die je zien kennen. Zonder dat ik dat eigenlijk zelf wist, zit ik er dus helemaal in. Ja. En hier sta ik. Anne Zernike wie is maar de eerste vrouwelijke predikant op consul in Nederland. En het is dus wel apart en typerend voor de ministeren dat het spectrum dus zo breed is dat ze ik vrouwelijke talierten op de preekstoel. De interesse van haar is nog altijd groot. Er wordt toneel over haar opvierd, er wordt een documentaire maken, er wordt een proefschrift over haar maken. En wij haar als bijzonder documentje de trouwaankondiging van Anne Zernike met Jan Mankes, de kunstschilder. De film over Anne Zernike staat online op de site van Omroep Friesland. En de tentoonstellingsinteresseur over de ministeren binnen nog te zien aan 31 maart. Juster werd het boek De Wilde Weg presenteerd. Dat is een biografie over Gerrit de Wilde. Hij is Biels in Kunster en woont in Makkum. Het is schreeuwen door Bert de Turk, hij is biograaf en heeft er 2,5 jaar dien en ik nog op eigen kosten. Want, zo zei hij, het werk en de kunstenaar die verzinnen zijn biografie. Douwe Talma, die wie erbij, doet de kunstenaar voor het eerst zijn eigen biografie onder eigen krijgen. Gerrit Marinus de Wilde, geboren en opgegroeid in Beverwijk. En op mijn 26e naar Friesland verhuisd. In de restauratie gewerkt bij de firma Schakel. Maar meer en meer beeldend kunstenaar geworden eigenlijk. En de leeftijd is 70 jaar. Toen ik met beelden begon,
toen kon ik en mijn fantasie erin kwijt en allerlei gedachten over het leven kon ik daarin kwijt. En ik kon mijn handigheid daarin kwijt. Alles kwam erin samen. Dus toen ik daarmee begon, was ik compleet. Was ik eindelijk compleet. Dit object moet de nacht gaan verbeelden. Dus een vogel, vleermuisachtig dier. En ik wou hierin een beetje een sterrenhemel, een suggestie van een sterrenhemel hebben. Daartoe heb ik edelstenen gekocht. Nou, die lijm ik hierin met siliconenkit. En verschillende groottes, van 3 mm tot 6 mm. 6 moet er nog in hier. En zo hoop ik dat je dus hier een vrij somber beeld met toch de glinstering van de sterren. Heel vaak blijkt achteraf dat ik series heb gemaakt. Dus een messenserie, een voertuigenserie. Nu weer 20 boeken. Hè. Dus laten we zeggen objecten met het boek als basis. Waarbij ik me vooral met tijd heb bezig gehouden. En daarbij ga ik ervan uit dat links het gelezene is. En dit is het nu en dit moet je nog lezen. Dus dit is het verleden, dit is het nu. Het nu bestaat natuurlijk niet, het is uiterst dun. Of bestaat eigenlijk helemaal niet. En dit is de toekomst. Wat is er nou gebeurd? Hier een tankoorlog. Schiet hier een soort granaten doorheen. En die granaten hebben hier de vorm aangenomen van soldatengraven. Dit is een begraafplaats. Deze wordt ook tentoongesteld in Tresor. Ik denk dat mijn kracht ligt in de objecten. En waar ik bij hoor, dus de vraag wat is het? Ja, het is figuratief werk. En soms is het wat surrealistisch, dan weer een beetje magisch realistisch. Het is niet in een stroming onder te brengen, denk ik. Zeg maar. Ik ben vooral minder gericht op kleur, ik ben vooral gericht op beeld. Is het ook spannend, Joert? Ja, ik ben wel zeer benieuwd naar het boek natuurlijk. Ik heb alle interviews gelezen, ik heb mijn eigen interviews geautoriseerd natuurlijk. Dus ik weet hoe de teksten er zo'n beetje uitzien. Daar heeft hij ook nog wel dingen in veranderd. Maar ik weet absoluut niet hoe de foto's eruit zien. Ja, het is... er komt zoveel in samen hè, in zo'n boek. Ja, daar is hij. Ja. Goed volk. Daar is hij. Hier treedt wel een heer binnen hoor. Ja. Dat kun je wel zeggen, ja. Hallo. Met een volle blaas en een volle zak. Ja? Met Oh, niet zo. Hou je fatsoen een beetje. Dit is de oude. Koolhaan, dat is gewoon een echte heer ook. Hey. Goeie reis gehad? Ja. Oké. Heel erg mooi. Ja, nou dit wist ik. Oh, dat is mooi, dat matten. Prachtig mat. Ja, mooi hoor. Hè? Ja. Nee. Dus mat is mooi geworden, ja. Ja, deftig. Mooi harde kaft. De tekeningetjes. Prachtig. Jezus. Wat een kunst en wat, hè. Dit is toch gewoon echte kleur, hè. Ja. Jee, Bert. Nou, daar is hij dan. Over de auteur. Je krijgt gewoon even een zoen van. Jee. Ja. Jee. Ik weet niet wat me overkomt. Ik ben echt ontroerd. Ik ben Bert de Turk, ik ben 61 jaar. En ik ben coach en biograaf en fotografeer ook. Dit is de 10e biografie die ik afrond. En bij de vorige 9 heb ik ze in opdracht geschreven en toen kwam de 10e. En toen dacht ik, nou wil ik mijn slachtoffer zelf uitkiezen. In plaats van dat ik slachtoffer ben en in opdracht werk. Het
is een kunstenaar die ik erg gebonden, waar ik zelf ook al werk van had gespaard. En waardoor er ook een band was ontstaan met hem. Ja, wat eigenlijk mij ertoe leidde om hem te vragen van, zou je toch niet slachtoffer willen zijn? Die gaten die worden door en door geboord. Ja. Ja. Ja, en wat is dit? Die loop? Is dat ook nog iets? Nee, of is dat... dat is gewoon langs ik 2,5 jaar werken de Turk aan de biografie over Gerrit de Wilde. Volslooien op eigen kosten. Omdat er vindt dat deze biografie er gewoon komen moest. En toen dacht ik, ja, wat heb ik nou aan geld als ik doodga? Ik kan beter in een mooi project investeren, waar ik heel erg trots op ben. Waar ook niemand over mijn schouder meekijkt van, dan moet je zus en zo doen. Dus ik had alle vrijheid om te maken wat ik wilde. Maar van geen enkele cent heb ik spijt. Dus dat is wel... dat is mooi. Ja. Dat is mooi. Maar ja. Ik vind het een schitterend boek. Ik vind het heel mooi dat het mat is. Het voelt lekker aan. Ik heb het net even doorgebladerd. Het is een reunie. Het is een echte museumpje. Ik ben heel erg blij mee en heel erg trots op Bert. Eigenlijk wordt het nu tijd dat Gerrit een biografie van mij gaat schrijven. Ja. Want hij kent me nou nog beter dan ooit, hè? Of van mij deel 2, hè? Dat lijkt me mooi. Ja, eerst maar eens dit in de wereld helpen. Als je nou belang hebt bij de biografie, dan kun je deze bestellen via dit mailadres. Hotse Jelsma van Oertrup is accordeondocent, maar hij is ook dirigent van verschillende accordeonorkesten. En dat doet hij al 40 jaar. En daarom hebben zijn leerlingen en de leden hem een jubileumconcert aanbieden. Anja Veenendaal, die zocht hem op. Hotse Jelsma is op een breed meer dwaande machine muzieklessen. Hij houdt al 40 jaar accordeonles en begeleidt 2 vrouwmuziekorkesten, een accordeonorkest en het volwassenorkest. Maar tussen al die oren muzikanten bleef de accordeon zijn instrument. Natuurlijk ga ik wat met het instrument. Dat is van nou jong zo aan is dat al groeit. En voordat ik mijn definitieve keuze maak voor accordeon, ik had altijd al interesse in meerstemmige muziek. Dat is op een basisschool dat ontstaan, want wij gingen gelukkig zong op school. En dan op een bepaald moment zei meester, oké, dan gaan we nog een kanon doen. Ja, en dat fascineerde mij geweldig. Die stem zat er om elkaar heen. Oké, jongens. Goedemiddag allemaal. We beginnen alleen bij het begin. Ja, en probeer echt nog weer een iets sneller tempo in te zetten, Bart. Ja, denk van tevoren echt even goed na, zodat je zeker weet van, dit is het. En dan begin je er ook heel overtuigend mee. Het lesjouwen op een muziekschool docht hij altijd maar een soort oerjefte. Hoe kan hij dat zo lang volhouden? Je moet altijd met mijn eigen ding beginnen. Dat is heel belangrijk. Je moet altijd nieuwsgierig zijn naar nieuwe mogelijkheden. En proberen nieuwe dingen te introduceren. Want daar blijft zelf namelijk ik jong bij en fris. Want dan had ik een nieuwe uitdaging. Dan denk ik van nou, oké, dan ging ik dit eens proberen. En laten we zien hoe het uitpakt. En daarmee voorkomt dat hij in de sleur te landen komt. Want ja, sleur is natuurlijk een hele slechte zaak. Zeker in dit vak. Het is een creatief vak, dus we moeten zelf ook creatief blijven. Hoe inspireert Hotse je? Sowieso is het altijd een leuke les. Dus dit is altijd humor. Ik denk dat het soms wel te gezellig wordt, maar hij heeft gewoon hele leuke partituren altijd en partijen. Dus dat is altijd leuke muziek om te spelen. Ik vind ook altijd dat hij de muziek goed begrijpt en dat overbrengen kan. Ik weet net precies waar hij die muziek al hierbij haalt. Dus, nou, meestal uit de dozen van Sol Rosa en dan arrangeert hij die en dan spelen wij die.
Nou, dat wordt dan het melodietje Banansi. Omdat hij net altijd geschikte bladmuziek van zijn ensembles vinden kan, schreeuwt en arrangeert hij zelfs muziekstukken. Bij zijn vrouwtmuziekorkesten samelt hij traditionele melodieën uit oorlanden. Wij zijn in een maaivakantie naar Bretagne geweest, mijn vrouw en ik. En ja, als dan in het stadje bent, ja, dan zocht altijd even rond. Dan had ik een muziekwinkel, werd ik muziekboekjes verkocht. En inderdaad, ik wel een paar boekjes hak erop hellen. En dan ben je thuis en dan spelen ze dat al eens terug. En dan blijkt toch dat er weer een paar hele sterke melodieën tussen zitten. En dan denk ik van yes, ik had er weer eentje. En dan kan ik die mooi bewerken. En in dit geval had ik er weer een melodie uithellen voor de wereldmuziekgroep. Zo, dat boekje was dan Kepers. Dat is maar zo'n boekje, dat is eigenlijk gewoon een zangboekje met traditionele melodieën. Soms zit er een melodie in waar een componist bij zit. Hier zit ik een componist bij, maar ik heb op internet al zien dat het eigenlijk een traditional is, toch? Dus, afijn, maakt het net uit. Maar nou ja, dan vind je dus zoks. Dit is de melodie en de tekst zit erbij. En verder zit er eigenlijk helemaal niks bij. Dus het enige wat erbij zit nou, dat ga ik er zelf bij schreeuwen. Want zo dan begin ik alvast met een arrangementje. Ik schroef er wat noten bij en ik schroef de akkoorden er vooral bij. Want daar begint het eigenlijk bij. Ik maak ze eerst een akkoordenbegeleiding. En daarna komen de orenstemmen en dan komen de ideeën en dan werk ik dat verder uit op de computer. Beste mensen, jongens en meisjes. Het is een bijzondere voorspelavond, want Hotze die is per 1 maart, dus volgende week, is 40 jaar in dienst van de Meldij. Nou mensen, ga je weer staan, jullie hebben allemaal een glaasje gekregen. Ik kan niet zeggen nog 40 jaar, maar in ieder geval nog heel veel leuke jaren erbij. Proost allemaal. Ten eerste is het een hele bijzondere man. Hij gaat still going strong, eigenlijk zijn eigen weg. Binnen Friesland is het een bekendheid wat betreft de accordeon. Het is gewoon een prettige docent om te hebben binnen je team. En het is vooral een vakman. En ik denk dat dat in de 40 jaar wel bewezen is. Want hij kan heel goed met jeugd, maar ook met ouderen. En maakt daar hele leuke muziek voor ook. Dit week uit Nijweken, dat zullen we met de jonge Huizemer gitaarvirtuoos Sietse Bouma naar zijn kapper en naar Café Scooters Christine Meinesma die jouwt een nieuwe impuls aan de traditionele Hielper meubelkunst en toneelzelschap Halbertsma van Wergeer viert haar 140-jarige bestaan met Moulin Rouge in het Friesk. Bedankt voor het zien, on het Nijweken.